Next to skate from the Netherlands, Macy Mellema. Als ik op het ijs sta, dan denk ik van yes, ik ga weer. Dan ben ik eigenlijk gewoon alles vergeten en dan ben ik gewoon, dan voel ik me net zo'n stelletje op het ijs. Ik ging vroeger altijd naar Disney on Ice shows en op een gegeven moment vond ik het zo leuk eruit zien dat ik dacht ik wil het zelf ook een keer gaan doen. En toen had ik mijn eerste proefles en toen vond ik het eigenlijk meteen al leuk. En toen ben ik het meer gaan doen en meer. En inmiddels, 4 jaar verder, hoort Macy tot de top van Nederland. Daar traint ze dan ook hard voor, maar liefst 6 keer per week. Soms dan zitten er wel van die vriendinnen en die zeggen van kom Macy, we gaan nu even iets naar de stad of iets doen. En dan zeg ik altijd zo van ja, maar ik moet trainen, dus ik kan niet. Want Macy doet niks liever dan op het ijs staan. Alles om beter te worden. Je begint met een pirouette en op een gegeven moment, nadat je hem heel veel keer hebt gedaan, dan word je steeds minder duizelig. En dan begin je er op een gegeven moment aan te wennen. Je krijgt op een gegeven moment een kuur. Dan doe je daar sprongetjes en pirouetten in. En dan zit het allemaal door een choreograaf in elkaar. En dan, dat heet een kuur. En dan moet je dat op de wedstrijd laten zien. Tijdens dit NK gaat de kuur van Macy erg goed. Maar zelfs bij de allerbeste zit het wel eens tegen. Als je je kuur flikkert, dan vind je het wel heel moeilijk en dan moet je alsnog doorzetten. En soms kan dat echt vervelend zijn. Hoe doe je dat dan? Nou, gewoon je tranen in je houden en gewoon verder. En doen alsof er niks is gebeurd. En dat doet ze dan ook. Als een echte topsporter maakt ze vol overtuiging haar oefening af. Ja, de val kost alleen wel veel punten. De scores voor Macy Mellema van de Netherlands. En dus haalt Macy dit keer geen medaille. She is currently in 10th place. Ja, niet waar ze op gehoopt had, maar hoe teleurgesteld Macy ook is, ze richt zich alweer op de toekomst. Mijn doel is om naar een hele grote buitenlandse wedstrijd te komen en gewoon goed te rijden.